Deze week is het Bioweek. De bedoeling is om de biolandbouw in onze provincie extra in de kijker te zetten. In de biolandbouw zegt men, de horens blijven op de dieren. Bioboer Jos de Klerk uit Sepperen is een van de gezichten van de campagne dit jaar. Voor hem is biolandbouw een evidentie om in harmonie met de natuur te leven en te werken. De natuur heeft eigenlijk kringlopen gecreëerd en dat eigenlijk alles kan blijven bestaan in de eeuwigheid. En runderen die hebben daar, of herkauwers in het algemeen, die hebben daar een serieuze functie in. Zij kunnen voor ons werken. Zij gaan van het onbruikbare gras, gaan zij vlees maken, gaan zij melk maken. En daar moeten wij koeien voor gebruiken. Dus als wij koeien eten gaan geven wat wij kunnen eten, dan zijn we verkeerd bezig. Elk facet van de natuur is belangrijk. Een eenvoudig regenwormstroontje speelt een rol. We staan hier bij een plaatsje waar de regenwormen actief zijn. Die stroontjes, dat is eigenlijk grond. Zij maken gangen en zij brengen de grond naar de oppervlakte. De mest, daar zitten mineralen in en die mineralen die kunnen we gebruiken op onze akkers. En daar kunnen we dan weer tarwe mee kweken of aardappelen mee kweken of groenten mee kweken. Zo krijg je dus een kringloop in een agro-ecologisch systeem. Naast een natuurlijke bemesting is een goede voeding voor de dieren al even cruciaal. So many miles to feed on a farm. Klaver is in de biolandbouw echt de motor. Klaver behoort tot de familie van de vlinderbloemigen. Vlinderbloemigen kunnen de luchtstikstof vastleggen in de bodem. Ze doen dat met bacteriën. Dus hetgene wat gangbare boeren duur moeten betalen door zakken kunstmest te kopen, krijgen wij gratis via de klaver. Mag ik nu van de De provincie Limburg ondersteunt deze week de campagne van Bioforum Vlaanderen. Zowel vanuit het landbouwbeleid als vanuit het milieu- en natuurbeleid. Zo kreeg het provinciepersoneel deze week een biomaaltijd geserveerd. Het was inderdaad heel lekker. Ik eet regelmatig bioproducten thuis en ik zou de mensen willen aanraden om dat zoveel mogelijk te doen. En dat is ook eens in een buurt kijken, want er zijn nogal wat meer en meer mensen die gaan biolandbouw doen. En ja, korte keten, dat is natuurlijk ook belangrijk voor het milieu. Korte verplaatsingen. Ik hoop dat de biolandbouw de komende maanden en jaren nog een mooie groei mag kennen, zeker in Limburg. Het is voor de provincie belangrijk dat alle Limburgers goed geïnformeerd worden over de voordelen van de biolandbouw. De eerste plaats is economische reden. Iedereen denkt alleen maar dat de traditionele landbouw eigenlijk voor het economisch circuit zorgt. Dus de biolandbouw doet dat even goed, vandaar. Twee, denk ik ook de gezondheidsreden. Ik denk dat meer en meer mensen, we lezen dat ook, we horen dat ook in de actualiteit, meer en meer aandacht schenken aan gezond voedsel. Dus dat is denk ik een tweede element. En dan drie, wat ook wel belangrijk is, de hele sensibilisering er rond. Ik denk natuurlijk dat we mensen nog altijd vrij moeten laten kiezen of ze traditionele producten nemen of bioproducten. In het kader van Limburg gaat klimaatneutraal wil Van de Hove de biolandbouw verder blijven ondersteunen. Mijn ambitie is eigenlijk om het allemaal zo meetbaar mogelijk te maken. Bijvoorbeeld, waarom niet volgend jaar bij de Bioweek kunnen zeggen, als je in plaats van nu vandaag een traditioneel vlees eet biovlees, wel dat betekent dat je eigenlijk zoveel CO2 uitgespaard hebt. Want zo denk ik dat we de mensen bewust moeten maken, heel dicht bij hun in hun dagelijks leven. Dankzij de Bioweek krijgen de Limburgers de kans om van kortbij kennis te maken met producten van de bioboer. En die worden dikwijls op een originele manier aan de man gebracht. Dus we hebben de aardappelen in het kastje gezet. De aardappelen worden gewoon meegenomen door de mensen. Zij steken het geld in de brievenbus en daarmee is alles klaar. We moeten dus beroep doen op de eerlijkheid van de mensen, want anders dan gaat het mis. En dat werkt heel goed. Alle informatie over de Bioweek vind je op deze website.